De provincie is reden om 10 miljoen euro in de bouw van de nieuwe ijshal in Ljouwert te stekken. En dat is 2,5 miljoen minder als de gemeente Ljouwert vreegt. De kosten van de bouw van de nieuwe ijsbaan bij het WTC in Ljouwert werden roerst op 24 miljoen. En dat budget dat de gemeente zo'n 15 miljoen op het kleed lezen had. Bisschop de Korte brengt Joert een bezitter om de oude de Sint-Clemenskerk op het Ameland. Hij zal de ravage bekennen en praten met parochianen. Uit onderzoeken blikken die dat de oorzaak van de brand net inslag of brandstichting was het. Hoe mogelijke verbouw van de kerk is nog geen duidelijkheid. In verband met de onkundige froos gaat morgen de winterneetopvang van Zien verriepen. En dat betekent dat mensen de FVG-striepen kennen en dat ze nedig beiden bijzetten worden. Het is al de tweede keer deze winter dat de winterneetopvang in Ljouwert hierpen gaat. Vorige keer waren het gemiddeld wijs aan 44 sliepers. Bij een van de Sint-Thomaskwallen in Ljouwert vieren het carnaval. Leerlingen en ouders kwamen verkleed op squallen. Ik op orenplakken in Friesland, ik in Snits, Ljouwert en in Blauwhoes, wordt de komende dagen het carnavalsfeest viert. Joen en vannacht lichte sneeuw en frost rond min 6 graden. Morgen bewolking, zinnen en wat sneeuw. En temperatuur van op zijn heegst 2 graden boven nul. Er zit een zwakke, meest noordelijke wind.